Goedenavond, een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Het is zondag 15 september. Bewoners van de Eemstraat in Oost-Soeburg werden vannacht opgeschrikt door een luide knal. Door een explosief raakte de voordeur van een woning zwaar beschadigd. In de buurt zouden 2 donker geklede personen gezien zijn. De politie is op zoek naar getuigen en camerabeelden. Bij het incident raakte niemand gewond. In Kruiningen gaat het vandaag maar over één ding en dat is een ontsnapte serval. Een grote kat van zo'n 12 kilo die al op meerdere plekken in het dorp gezien is. Maar gevangen is hij nog altijd niet. De serval dook in tuinen op en heeft zelfs 2 duiven van een inwoner gedood. En dat houdt de gemoederen in het dorp flink bezig. Als ik buiten kom, dan kijk ik toch rond me. Om te kijken of hij er niet loopt. We gaan nou camping, dus het is toch een beetje spannend, vind ik. Het is wel een groot beest, hè? Ze zeggen dat een groot beest is. Die staat op Facebook iets van 12 kilo, dus het is toch een flinke poes. De dierenambulance roept op om de serval niet te benaderen en het vangen van het dier aan professionals over te laten. In het dorp staan ook verschillende lokkooien. Totdat het dier gevangen is, geldt het advies om huisdieren binnen te houden en honden alleen aan de lijn uit te laten. U laat hem even niet uit? Nee, nee, ik mag geen hapklare voor de serval. Bent u er bang voor? Ja, ik zelf niet. Maar voor dat beestje wel natuurlijk, die kan er niks tegen doen. Het vermoeden is dat de serval van iemand in de buurt is, maar de eigenaar heeft zich nog niet gemeld. Deze zak van maar liefst 90 kilo wordt opgetild door Linda Schenk, die hier aan het trainen is voor het NK Sterkste Vrouw van volgende week. Ze is al 2 keer uitgeroepen tot Sterkste Vrouw van Zeeland, maar dat is een titel waar ze niet mee te koop loopt. Ben je eigenlijk wel trots op de titel Sterkste Vrouw van Zeeland? Nee. Want om die titel te krijgen moet ze meedoen aan een wedstrijd, maar die heeft ze dit jaar laten schieten. Ik zou dan voor de 3e jaar op rij tegen dezelfde 2-3 meiden de strijd aan moeten gaan. Ik denk, ja, ik wil mezelf wel eens gaan meten met anderen, zeg maar. En dat heeft ze een paar weken geleden gedaan in Ierland tijdens het wereldkampioenschap. En daar heeft ze het volgende geleerd. Dat ik echt nog een hele lange weg te gaan heb, wil ik daar echt in kunnen meedoen. Is dat je doel ook? Ja? Het WK was dus iets te hoog gegrepen, maar het Nederlands kampioenschap staat weer voor de deur. En ze hoopt daar, heel bescheiden, hoge ogen te gooien. Ik hoop dit jaar misschien wel een top 5. Maar dat is meer omdat er 2 zijn die vorig jaar in de top 3 kwamen, die zich hebben teruggetrokken. Linda heeft nog 1 week om zich voor te bereiden voordat ze op 21 september deelneemt aan het NK in Friesland. De as van een dierbare verstrooien in de natuur mag niet zomaar overal. Natuurmonumenten heeft het verboden, maar bij Staatsbosbeheer mag het nog wel. Maar dan moeten daar wel goede afspraken over worden gemaakt. Dat komt omdat we hier met kwetsbare natuur te maken hebben. We staan hier bijvoorbeeld in de Grevelingen, dit is ook een Natura 2000 gebied. Dat betekent dat er heel veel zeldzame soorten leven, zowel flora als fauna. Dus daarom zijn er regels nodig om dat de as niet zomaar op alle gebieden terechtkomen. Met toestemming zou het bijvoorbeeld wel kunnen op een plek als dit, waar het bosrijker is. Maar een paar meter verderop in een duinvallei mag het absoluut niet. Want dat is een voedselarme grond en daar groeien zeldzame orchideeën of de parnassia. En ja, dat is absoluut niet de bedoeling dat daar niet natuurlijke stoffen overheen komen. Waar dus mineralen in zitten waarvan we niet weten wat daarin zit. Bijvoorbeeld medicijnresten. Dat willen we niet in onze grond hebben. Daarnaast zouden de rouwende bezoekers de zeldzame plantjes kunnen vertrappen. Al gaat de boswachter er niet van uit dat mensen de as bewust op verkeerde plekken verstrooien. Ik denk vooral onwetendheid van het is maar een beetje as en wat kan het kwaad. Het is zo'n groot gebied, maar ik denk niet dat iedereen doorheeft wat voor effect het kan hebben op bepaalde soorten die gewoon hier ze zijn hier algemeen, maar in de rest van het land zijn ze heel zeldzaam. Dus het is wel de bedoeling dat we ervan weten. We hadden vandaag mooi weer in Zeeland. Het was vrij zonnig met in de loop van de dag enkele stapelwolken, maar het was ook droog en daarbij konden de temperaturen oplopen naar 17 tot 20 graden. Deze foto's zijn van Colijnsplaat, Zerenhoek en Kloetingen, maar dit was ook het weerbeeld in de hele provincie.
Vanavond wordt het geleidelijk bewolkt vanuit het noordwesten en vannacht krijgen we af en toe te maken met wat lichte regen. En ook morgenochtend is er in eerste instantie nog kans op wat lichte regen, maar in de loop van de middag wordt het wel droog en komt de zon terug. Het wordt morgenmiddag 17 of 18 graden bij een matige tot krachtige noordelijke wind. De dagen daarna verlopen vrij zonnig en de temperaturen worden steeds wat meer en wat hoger. Op dinsdag wordt het ongeveer 18, 19 graden, maar daarna zien we de temperaturen boven de 20 graden en wordt het 21 tot 23 graden op woensdag en donderdag. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.